Een heel goede avond. De Belgische F-16's in Irak hebben nog geen aanvallen uitgevoerd, maar daar komt op korte termijn verandering in. Op dit moment staan een kleine broggel trouwens enkele F-16's stand-by om indien nodig versterking te bieden in Irak. Dat vertelde een Limburgse F-16-piloot anoniem voor onze camera. Bij eventuele bombardementen bestaat de kans dat onze Belgische F-16's ook strijdende landgenoten zullen raken. Kleine Broggel 12:30 vanmiddag. Terwijl 5 van de 6 F-16's hun missie in Afghanistan hebben afgerond, zijn 6 andere Belgische gevechtsvliegtuigen klaar voor de strijd in Irak tegen Islamitische Staat. Belgische bombardementen zijn voorlopig nog niet uitgevoerd, maar die zullen er wel spoedig komen. En als die er komen, dan zouden er ook Belgische IS-strijders kunnen sneuvelen. Want de internationale coalitie tegen IS kan geen rekening houden met de nationaliteit van een IS-strijder. Volgens een Limburgse F-16-piloot die anoniem wil blijven, zijn de opdrachten duidelijk. We gaan de lokale bevolking beschermen. Die mensen beschermen tegen de effecten en de daden die hun door anderen worden aangedaan en waar zij niet voor gekozen hebben. Dus dat is onze hoofdopdracht en wij zullen daar het nodige voor doen om die tot een goed einde te brengen. Zijn die regels eigenlijk duidelijk genoeg voor onze jongens daar? Wat mogen ze eigenlijk precies doen? Die regels zijn duidelijk genoeg, ja. Ze weten precies wat ze moeten doen en niet mogen doen. In totaal zouden er zo'n 300 Belgen meestrijden in Syrië en Irak. De F-16 zetten wel niet meteen wapens in, maar hanteren een graduele wapeninzet. Dat wil zeggen dat wij in de eerste instantie gaan vermijden om die bewapening te gebruiken en gaan we eigenlijk een soort van spierballengerol laten zien. Wij noemen dat in Engelse termen een show of presence en een show of force. Dus we gaan initieel laten zien dat we aanwezig zijn en proberen gewoon door die aanwezigheid, de wetenschap van de mensen op de grond, dat er boven hun zwaar bewapende gevechtsvliegtuigen cirkelen, dat hun dat misschien op andere gedachten brengt. Deze F-16's, net geland uit Afghanistan dus, blijven wel stand-by. Wanneer nodig moeten ze elk moment kunnen uitrukken. Ik spreek dan over de operationele piloten. Dat is een bijzondere eigenschap. Wij zijn constant klaar om ingezet te worden. Als dat is voor de verdediging van ons luchtruim, is dat op zeer korte termijn, kan dat binnen 15 minuten. En hier in Kleine Broggel is elke operationele piloot er zich van bewust dat hij permanent kan opgeroepen worden, ingezet worden, zoals we nu bijvoorbeeld voor de opdracht in Irak bewezen hebben. Over een maand wordt het werk van onze F-16's in Irak geëvalueerd. Het zou best kunnen dat ze daarna nog versterking krijgen van grondtroepen, uit ons land of uit het Midden-Oosten.